Peter Nauts is Brunssums bekendste vlogger. Bijna 100.000 volgers op Facebook, 73.000 op Instagram en 15.000 op Snapchat. Ja. Zo mensen, ik word hartstikke famous in mijn eigen dorp. Kijk eens hier. Hallo, welkom. 112 meldingen kijken. Oh mijn god, dat is hier in de buurt. Oh, ik moet gaan kijken. Nee, ga zitten, beheers jezelf. Je moet niet de ramptoerist gaan uithangen, dat kun je niet maken. Ja, zeker gaan kijken. Ik wil weten wat er aan de hand is. Op de slippers, kom. Ik ben Peter Nauts, woonachtig in Brunssum, geboren in Brunssum. En ik maak video's op het internet, herkenbare sketches, vlogs en van alles. Ik maakte één filmpje, dat ging viral, mensen vroegen meer en toen ben ik meer gaan maken. En ja, vanaf toen zeiden mensen, nou ga maar door met die onzin, dat is wel leuk. Ik ging voor de 1000 volgers en nu zit ik op iets van 200.000 in totaal. Het is wel echt hartstikke fijn wonen hier in Brunssum. De mensen zijn er ook al aan gewend dat ik voorbij kom met mijn cameraatje hoog in de lucht. En die hebben zoiets van, oh dat is Peter, laat me gaan. Buitenom dit ben ik gewoon verzorgende IG en werk ik in de ouderenzorg. Fulltime, nachtdiensten, ochtenddiensten, middagdiensten, alles. Hallo mensen, ik ga nu een video opnemen en wat het gaat worden, dat weten jullie nog niet. Maar het wordt iets met daten. Mensen herkennen zich wel in daten. Oké, ik mag niet liken. Echt niet, ik mag niet liken. Kom op, voorzichtig. Voorzichtig door de foto's heen. Ik doe mijn eigen filmpjes dus editen. En ja, daar word je ook wel steeds beter in. Ik hoop trouwens dat als ik de 100.000 volgers op Facebook haal, 5.000 nog, dat Brunssum een leuk groot feest voor me geeft. Iedereen mag komen. Dat zou leuk zijn, toch?